De organisatie van Trias Shorttrack in Ljouwert zocht maar een goed gevoel waarom op de internationale Star Class wedstrijd in de Ljouwerter Elfstedenhalle Taurende weekend. 180 junioren shorttrackers uit 9 verschillende landen die in mei aan de laatste ronde van de Star Class B en ouder. Het was de eerste internationale wedstrijd in de nagelnije Ljouwerter IJshal en dat voldie goed. Mooi toernooi, de nieuwe Star Class in Leeuwarden, de nieuwe ijshal. De sportieve prestaties, hartstikke mooi. Heel West-Europa hier weer naartoe gekomen met hun jeugd. Toptoernooi, ja. De junioren die het een heeg niveau zijn, maar het wordt nog wel even voordat ze op het niveau van Daan of Shinky zitten, zei Tien Skeepstra. Voor je daar bent moet je echt nog heel veel uren, heel veel jaren maken. Jongens als Niels Kingma zijn echt wel heel talentvol. Maar voordat je op het niveau van Shinky bent, daar komt echt wat bij kijken. Na het succes van dit weekend hoopt het bestuur van Trias het Europees kampioenschap shorttrack voor de jeugd. Hoe 2 jaar na Ljouwerter helling.